Dat 2020 een jaar van uitersten is, dat zal ze waarschijnlijk ook zelf wel bevestigen. Caroline Pauwels begon dit jaar aan haar tweede termijn als rector van de Vrije Universiteit Brussel en kreeg een eredoctoraat voor haar maatschappelijk engagement van de zusteruniversiteit ULB. 2020 is voor rector Pauwels ook een jaar van vechten tegen onzichtbare en vreselijke tegenstanders. Maar misschien zal ze zeggen dat dat voor iedereen wel een beetje het geval is en was. Want zo is Caroline Pauwels ook wel. Ze zet zich in voor anderen die het ook moeilijk hebben op hun manier en ze luistert ook naar hen. Dit is Brussel 2020 door de ogen van Caroline Pauwels. Waar begint het jaar echt voor u? Of hoe moeten we daar nu aan beginnen? Ik heb proberen na te denken over mij al dan niet kandidaat stellen voor een tweede mandaat in Frankrijk. En dat was eigenlijk een heel fijne tijd. Ik was helemaal alleen, met zicht op water en goede lucht. Dus het jaar begon eigenlijk heel goed. En eigenlijk net op de valreep heb ik toen beslist om mij kandidaat-rector te stellen. Dus dat was een goed moment ook. Gewoon het jaar op die manier beginnen, met een goed voornemen eigenlijk. En ik had daarvoor, en ook dat is mij zo bijgebleven van 2020, een kandidaat-rector moet een beleidsplan indienen. En nu in retrospect, de titel van het beleidsplan is The Future is a Foreign Country, They Do Things Differently There. Ik had die titel nooit mogen kiezen, want het is wel eigenlijk echt ontzettend verschillend geweest van hetgeen dat we gewoon zijn te doen. Het doet mij een genoegen te kunnen melden dat onze huidige rector, professor Caroline Pauwels, werd herverkozen met 91,36% van de geldig uitgebrachte stemmen. Ze was de enige kandidaate en haalt de grootste onderscheiding. Caroline Pauwels doet er een tweede en laatste termijn bij als rector aan de VUB. Het is toch altijd een beetje een test, hè? En voor mij was het halen van het quorum in de verschillende categorieën heel belangrijk, omdat ik dat essentieel vind voor het draagvlak. Ik moet u bloemen geven, Caroline, maar ik zit vast geankerd aan dit ding, dat zal dus voor straks zijn. Ik zie ze naar mij kijken. Proficiat. Emotioneel, hè? Ja, u was daar emotioneel gelukkig mee, met die herverkiezing. Ja, het was een heel mooi moment. Ik was er ook wel zenuwachtig rond, omdat het is een verkiezing die volledig digitaal moest gaan, waar je je beleidsplan anders moest toelichten. En ja, ik kom dan natuurlijk ook wel persoonlijk uit een bepaalde context en dan doet dat heel veel deugd natuurlijk. En ik ben blij, ik vind dat ik er goed uitzie daar. Kwam daar een stuk samen, inderdaad, van dat apart zitten en daarover nadenken, over het kandidaat stellen en uiteindelijk daar dan met die eerste golf, zoals we het nu noemen, van de coronacrisis die dan is gepasseerd. Kwam daar alles zo'n beetje samen, ook op dat moment? Of? Ja, ik denk dat er heel veel stress samenkomt ook op dat ogenblik. Ja, je weet eigenlijk helemaal niet meer onder coronatijden wat er leeft in de omgeving, wat er leeft in de samenleving. We kennen de cijfers van COVID, maar we weten al de rest bij wijze van spreken niet. Ik ben ongerust over de cijfers die vandaag onder de radar zitten. Dus in dat opzicht zeker komt daar een gevoel van geluk en iets concreets uit op een moment dat alles heel abstract is. Het was de eerste keer dat ik mijn voorzitter terugzag of dat ik een decaan live zag. Dat was heel bijzonder. Al 3 dagen lang staan studenten en professoren van de ULB samen met militanten van Amnesty International voor de Iraanse ambassade. Ze voeren actie voor de Zweeds-Iraanse gastprofessor aan de VUB, Ahmadreza Jalali. Die zou door Iran geëxecuteerd worden. Zijn doodstraf is nu wel net voor enkele dagen uitgesteld. Maar deze actievoerders hopen eerder op afstel. Je zou er bijna moedeloos van worden. Word je moedeloos van het op te nemen soms, om die boodschap te kunnen verspreiden?
Ik word daar niet moedeloos van. Ik kan eigenlijk nog altijd heel hard gaan voor dat soort zaken. Ja, zoals vandaag, Ahmadreza Djalali zit alleen in een cel. Afgesloten van de wereld. Wij kunnen ons daar nu iets met COVID bij voorstellen, maar het is alleen tot de 100ste macht, bij wijze van spreken. Wij kunnen elkaar via de computer zien en horen. Wij kunnen wandelen, maar hij kan al zo lang dat niet meer. En dat interpelleert mij, omdat ik zit niet voor niks in een vrije universiteit Brussel. Vrijheid is iets dat ik heel hoog in het vaandel draag. Dat wil niet zeggen dat ik de vrijheid verabsoluteer, maar ik hou wel van mensen die hun eigen levenspad kunnen uitstippelen. Of wij proberen dat ook aan onze studenten mee te geven. En als dan een onbekende macht, bij wijze van spreken, beslist dat je vanaf nu jouw dagen in de gevangenis zult spenderen, omdat hetgeen je zegt of doet mensen niet aanstaat. Ik denk dat mijn vrijheidsdrang te groot is om dat ook maar ergens te kunnen bevatten. Ik word niet zo makkelijk moedeloos. Dat kan ongeveer een uur duren dat ik mij moedeloos voel en ik kan huilen en dat duurt dan ongeveer ook zo een uur. En dan denk ik van, maar hier ga ik gewoon niks meer voor helpen. Hè. En ja, dan vind ik zo stelselmatig die kracht terug. De masterstudenten van de faculteit Sociale Wetenschappen en de Solvay Business School mogen hun eigen naam afroepen of proclameren op het balkon van het Brusselse stadhuis. Een proclamatie op het mooiste plein ter wereld, dat doet toch wat. Fier als een gieter trotseert Caroline Pauwels de regen. Ze speecht zonder podium voor haar studenten. De rector is ervan overtuigd dat al deze jonge mensen een mooie toekomst tegemoet gaan. Ze zijn heel speciaal en ik hoop dat het misschien beperkt blijft bij deze generatie. Ik ben daar niet zeker van. Ik denk dat er nog vele uitdagingen op hen en op ons afkomen. Mocht u neerleggen. Het is toch wel leuk om dingen terug te zien. Er waren weer goede momenten. Mevrouw Pauwels, kijkt u wel naar Bruce? Of is dat de eerste keer dat u dat ziet? Nee, dat is niet waar hoor. Ja, nee, maar ik vind dat niet zo gemakkelijk om naar mezelf te kijken, eerlijk gezegd. Maar ik zie dat u de hele tijd aan het glimlachen bent, hoor, als u dat ziet. Ja, het zijn mooie herinneringen. Dat is ook zo. En ik ben ook heel blij om de studenten te beluisteren, omdat je natuurlijk ook dit nu bijvoorbeeld weer, we gaan naar de kerstvakantie, we weten dat de studenten gaan moeten studeren, examens afleggen. De eerstejaars van vorig jaar die zitten nu alweer terug in een volledig bijna COVID-jaar. Ik vind dat erg. Degenen die uit humaniora kwamen onder COVID zitten nu ook weer in een COVID-situatie. Dus dat zijn zaken die je heel hard aantrekt in de loop van het jaar. En dan, ja, als je dan ziet dat ze geproclameerd worden, dat iedereen dan blij is, dan denk je, all the bad things, they pass. En dat heb ik ook gezegd. Ik heb dat eigenlijk iedere keer herhaald. Van life is not about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. Je kunt dat hier ook doen. En dat is het wel een beetje. En ja, daarom dat ik moest glimlachen, omdat die sfeer was heel goed. En ik denk ook, ik ga niet mee in het doemdenken rond de jeugd. Sowieso al niet, daarvoor al niet. En nu ook zo weer, ik vind de blamage, het zijn de jongeren die het overbrengen, het virus en dit. Terwijl we toch zien dat zoveel jongeren heel verantwoord zijn en verantwoordelijk zich gedragen. Er zijn altijd uitzonderingen, maar die zitten er in alle leeftijdscategorieën. Sorry, maar dan... Wat wil u achterlaten in 2020? Er is natuurlijk het COVID-gebeuren. Maar ik wil zeker niet terug naar wat men dan roept het oude normaal. Ik wil echt naar een nieuw elan. En ja, dat hoop ik vooral. Dat we dus onze soort van druk van dat oude normaal zou ik graag in 2020 achterlaten. Ik kijk uit naar het vrolijke feest dat we op het einde van de lockdown kunnen doen en waar ik hoop dat we echt kunnen dansen en zo. Daar kijk ik naar uit, maar zo'n soort van bemeten en schrik hebben van Jan en alle man die rond de tafel zitten. Dan ben ik liever alleen, eerlijk gezegd. Maar een groot feest, wanneer het kan, daar kijk ik wel heel erg naar uit.
Wel, daar kijk ik ook naar uit. Heel goed. Merci om hier te zijn, mevrouw Pauwels. Dank jullie wel.